biljet van Henkie. Henkie? Henkie waar? Henkie van Jan Broeksamen. Oh, Henkie. Slaat de raring om, hast hem zo? Wat een vent is dat, hè? Jongen, die neemt wat nevers, hij neemt iets, hij wordt zeker wat nevers mee zet er onder wit. Nou, nevens mij zit er al heel orenrommel. Ik zie gisteren bij de Bjorn te jong praten en wist wel wat ze zijn. Henkie piep blauw verlaat, oer de Hassensplein. Boorman zei die hem reanimeert en Henkie kan me goed voorbij. Maar dat komt nog eens een keer op een Hassensverkeer en dat